in a mall on Ascension Day. Het is een mall hier in Bern, namiddag Hemelvaartdag. Maar allemaal loop op diezelfde spoed, oud en jong. Van een winkel naar de andere een. Kijk net hoe lopen. Het is vorentoe, het is achtertoe. Elkeen is haastig, oud en jong. Hulle loop. Hulle is op pad. Allemaal is haastig. Kijk hoe loop hulle. Wonder is het zo. Hulle loop, dit is gange. Man, is ons nou op die tweede verdieping onder